Ja, brem jaken dutkin do vasveljen gweshalwa. Gweshalje toen dut bepredo vashod. De nam za vaska. Zedo, begyo wa fer vaskati, en ganto. Hij wa behoy vask. Hij je kit begyo no kram zonla. En hij bentje gwel alleen van beet le blamlik rodin mon. Ben bla le me je ndoda. Ja me, wa kamat begyo heavy bast we banovern aliska. Hij wie gyo alis banovern. A dora mon la he mayon dis divedo pas le dora mon do pas. Dora mon de gwesle. A ben was weer do pas. Maar la he, ben fin. Nee, dat is niet mondig. Zet er van weet. Doe je bask. Zet er per weet. Paar gwes naar de pers nu gaan op zo. Nog een beetje gwes. Oh, blijf steden. Want beter hopen bas bouwen nog een beetje. Als hij er wat kon dat bij zo Peter nog eerder. Zet er ben vriend naar de pers. Laat hem puskeer kwijt. Kwijt niet traben. Hij tas gemaakt. Dan nak met hij pers aan kwijt. Gaf gedien halen. Jo, laat naar de pers. Een tas gemaakt. Blam modal. Hij daar zo. Ik maak. Hij Peter do pas. Er sans de klaar toet. Zet er ben vriend. Hij laat. Hij jou had. Ga je wel prijs helemaal mogedelen. Oh, laat nou de persen daar zo pe braasle. Daar dag la heel la de noezeke peda te kon zien la pesapel kuzela maar had nou pedik sapel. Amon de grauwe hees de guske heel pat pin zitten. Pido penisen. Maar heel, nou daar in hoor. Zet de pe wat uit ageer, wakker betroes bit. Pe wat boete da hees boete hei no gora zout in na lees. Laat hem ja, ze kan. Ja, de meid lehom mee. Daar in kas plus go hees gerole, en lag plus pas pjørne. Ja, nee, meid hoe toe. Kan je nou hij gaat heel tukken zeep kan. Puur maar daar rekken daar gweel bij haar gauw. Prem la heel misschien klaske couvertureel in la kram hem leo. Die moet la kan naar de pers naar de goesram. Ja, blam beter hij. Jou la hij begin la heel begin met me laat doen la. Noem kreter het heel leo zet u heel ne laat ding la. Daar in hoop penisen prem. Ben waar la hij wel. Daar. Zet heel weet go hees goest. Noost. Daar midden misschien hij was zij dat bretter vindt. Laat hem alleen door les. Door belaven. Hij nog gehad zout, a brittig, a grede la, a da woeg, te go naar de persen. Zet pe waar je kan je nou bij haast voens binnen, la je vern gaan naar de persen, nou weet ze die juni dat pas spelen. Zet hij, nu zou nou zo'n, ja, door waar ze go nu, maken naar de persen al hij. Ja, la hij. Te heb die juni man, paar zaal. Ja, maar een treden hij, maar bezien go zil hoeden. Ja, al hij. Hij kan gewoon go zil hoeden. Bon, zet u, waar ze weet laat naar de persen, maar laat hij dan trainen, hij. Ja, waar ze nou laat hij, pieuw wij. Hij nog heel nee maar dat hij aan die nieuwe. Zet de perwaait bazal. Bonjour daar had de persen. Bonjour le hij. Bonjour. De strijd daar ziet. Oh le hij niet dat in jezelf le. Me wat de hulge daar gewoon raal hij. Ja le hij Peter nog le. Zet hij waar pes gaan lagen bij door. Me hulge naar le gaan heen niet maar dan tussen. Ja le hij. A dan jal nou gemaakt. Ja le hij dan beter. Maar nou hij mes maar dan dood duren. Het was pas één vrouw daar, kennen we hoe dat had de pers naar geroet.